As I was editing this video, I saw that there was no intro, so welcome to the video, guys. In this video, you will see me learning how to drift for the first time in real life. This was also with E36s. It was at a place in Holland. We created an event for my buddy. It was his bachelor party. We all had a lot of fun. We did multiple things, not only drifting, but this is only like the video segments of me learning how to drift. So you will see me progress from the beginning to the end. I hope you enjoy. Ik word er kwaai, jongen. Ja, verstaat dat eigenlijk eigenlijk niet, hè. Die waren gewoon. Maar ja, nee, maar Gio deed ook dat hij hem niet verstond. Ik vind ook dat moeilijk, hè. Keurig. Netjes. Dat drie keer, what the fuck? En dan schuif je die kant op, zie. Als het top op stuur klaar is, dan op het gas. Dat is wel moeilijk, niet? Laat het stuur los. Dan moet je er zo bij. Want niet vroeger het stuur loslaten. Je merkt nu al gelijk knop uitkomt. Hey, je wordt een beetje angelen, niet? Netjes, alleen laat het stuur los. Volgende keer een kijkje zien. Niet te veel bij nadenken, dan. Ja, nu. Ja. En de volgende keer de stuur los, maar dat is wel het principe, ja. Van de spier. Wat ben je niet te veel, hoor. Moet er komen. Dat is niet lekker fout. Nee, verder zetten. Kom maar, hè. Los. Netjes. Voilà. Mooi.